Vanavond een belangrijke vergadering. Commissievergadering Bestuur en Middelen. Ja, en ik zou haar zeggen, Zalke is boos. Vanavond komt naar buiten hetgeen wat ze graag willen, of dat ook tot stand komt. Meneer Van Pijkeren, wat zijn de vooruitzichten voor vanavond? Wat zijn de vooruitzichten? We hebben gevraagd aan de gemeentebestuur om een bedrag beschikbaar te stellen van 776.000 euro voor de realisering en hun bijdrage daarin van een multifunctioneel dorpshuis. Het college doet een voorstel van 660.000. Daar zit dus een verschil in en wij hopen dat we vanavond nog voor elkaar kunnen krijgen dat er nog een paar cent bij komt. Realiseert u zich ook dat juist in deze tijd, wanneer het iedereen moeilijk heeft, ook een gemeente, dat het best een aanslag is op een gemeentekas? Dat begrijpen we helemaal. Maar een dorp als Zalk, dat moet leefbaar gehouden worden en misschien ook wel gemaakt worden. En daarvoor is een multifunctioneel dorpshuis onontbeerlijk. Want ik begrijp dat jullie al 10 jaar bezig zijn. Dat klopt. We zijn al 10 jaar bezig, maar de aanhoudende wind rekenen wij maar. Dus vandaar dat we nog steeds bezig zijn. Het is natuurlijk altijd makkelijk hè, van te zeggen van we willen dat nu. Als die plannen nou eens niet doorgaan, wat gebeurt er dan? Want dat tekort dat blijft dan wel. Ja, als die plannen niet doorgaan en de 660 zou ook niet beschikbaar gesteld worden, dan hebben we dus als Zalk een heel groot probleem. Want het gebouw wat er nu in Zalk staat, de Hoge Brink, is van die aard dat je daar die niet eenvoudig kunt restaureren. En dat geeft ook heel veel kosten. Het brengt heel veel kosten met zich mee. Met daarnaast heb je een kantine en de kleedkamers van de voetbal. Die zijn ook aftans, afgeschreven enzovoort. En daar zal ook heel veel aan moeten gebeuren. Dus er is maar één weg, voor zover wij kunnen zien, en dat is een nieuw gebouw. Want zelfs heel veel Zalkenaren gaan straks natuurlijk meewerken, want de zelfwerkzaamheid die is groot in Zalk. We hebben in die begroting opgenomen een bedrag van 200.000 euro. Wat we dus aan zelfwerkzaamheid willen realiseren, dat is natuurlijk niet alleen arbeidsloon, maar dat is ook materialen enzovoort die je goedkoper in kunt kopen. En als je wat met ondernemers te maken hebt, dan wordt dat op zich toch wat makkelijker. We die 200.000 proberen we te realiseren. Nou, we zullen het afwachten. Ik zie al wel dat de tribune behoorlijk vol loopt. Zijn er nog bepaalde acties waarvan jullie zeggen van we laten vanavond eens even zien wat we graag willen? Nou, vanavond weet ik zo niet. We hebben gisteren wel een actie in Zalk gehad, waar dus de schoolkinderen gekomen zijn en ook wat mensen die wat verder gevorderd zijn. En ook materialen die gebruikt zullen worden. En we stonden in feite klaar voor de schop in de grond. Nou, we zullen het afwachten. Succes. Wij doen ons best. Dankjewel. De ene laatste van deze raadsperiode. En misschien vinden mensen het zo bijzonder dat dat alleen al reden is om dan ook en masse nog even die laatste vergadering bij te komen wonen hier vanaf de publieke tribune. Maar het zal ook komen door de onderwerpen op de agenda staan. Fijn in ieder geval dat er zoveel publiek aanwezig is. Dat maakt de democratie weer extra levend. Maar uiteraard zijn er ook mensen die met ons meeluisteren en naar ons kijken via televisie en internet en de radio. Van harte welkom. Dus een deel van het bedrag al afgelegd in de begroting, maar een ander deel nog niet. En het college stelt de raad voor om dat bedrag via begrotingswijziging beschikbaar te stellen. Gisteren fietste ik in de Broeksteeg en werd ik geroepen door een bewoner van die Broeksteeg met de vraag van Marinus, moet je mij iets vertellen, hoe zit het nu? Als ik de sites lees van de gemeente Kampen en dan met name de passages met betrekking tot de commissie Bestuur en Middelen en de negatieve opmerkingen die daar gemaakt worden, is dat zo? Ik heb zo mijn twijfels. Ik heb het proberen uit te leggen en dat is wel gelukt. Ik hoop dat die nog uitgereikt kunnen worden. En dat is om u te motiveren de handschoenen op te pakken en de handdoek niet in de lucht te doen. Ja, dank u wel, voorzitter. Ja,
De heer Verwijker maakt op mij in ieder geval een erg zure indruk, maar dat, er is natuurlijk ook van aanleiding toe, daar heb ik best begrip voor. Maar zie je toch een stukje uitnodiging in om wat actief te worden in Zalk om mee te doen en te helpen met zelfredzaamheid. Nou, zoals we weten, ik heb een schoolbedrijf. En ik heb ook machines, dus ik zeg deze toe, de machines die nodig zijn voor grondwerk en de sloopwerk, die stel ik bij deze beschikbaar. Goed, tot zover mijn inbreng op dit punt in ieder geval. Nou, ik wil best wel helpen om iets in de grondverf te zetten. Dat is help mee om een beeldbepalend gebouw neer te zetten aan de ene kant. En tegelijkertijd kan het niet veel kwaad, want ik ben natuurlijk niet de vakman die het allemaal keurig afschildert. Maar wat dat betreft, als we een bijdrage kunnen leveren, dan doen we dat heel graag. En daarnaast weet ik ook uit eigen ervaring dat wanneer je met elkaar op een zaterdagmorgen zoiets doet, dat er vaak een fantastische sfeer is om gezamenlijk de handen uit de mouwen te steken. En alleen al daaraan mee te doen, dat is een waar genot. Dus wat dat betreft, als men het mij toevertrouwt en men nodigt mij uit, dan zal ik al het mogelijke in het werk stellen op die zaterdagmorgen mij in mijn agenda vrij te maken om naar Zalk te gaan. Geweldig idee hoorde ik in de vergadering dat de raadsleden die aftreden het voornemen hebben om zich sterk te maken voor zelfwerkzaamheid in Zalk. Kwam dat idee zomaar van spontaan op? Nee, dat kwam niet zo spontaan. We waren als CDA-fractie op werkbezoek in Zalk. En dat bleek, er was zonder meer 116.000 euro tekort. Nou, ik heb, toen zei ik meteen, nou 56.000 halen we even op. En het college gaat 56.000 verdubbelen als beloning. Dan zijn we eruit. Nou, toen hebben we elkaar maar een rondje gegeven. Hè. Maar later bleek die 56.000 toevoeging van het college, dat ging niet zo vlot. En toen hebben we verder nagedacht. En toen hebben we gezegd, nou dan gaan we er nog steviger tegenaan. Financieel strak in alles bewaken. Ik dacht zelf een beetje aan de hoeksteen natuurlijk. In 1993 was nog veel minder geld dan nu. De bodem is toch al behoorlijk dicht hoor, en goed. En dan gaan we al die toeleveranciers van materialen, wat dan ook is, gaan we uitknijpen hè, voor Zalk. En ik zal dan alle bedrijven buiten Zalk om en burgers en instellingen en dergelijke ook aanschrijven. Ik heb nog een hele lijst in het archief van Hoeksteen zitten. Ik haal het tevoorschijn, ik schrijf ze allemaal aan. En als je al die mensen aanschrijft, dan heb je geen idee waar het geld binnenkomt. Alle bedrijven buiten Zalk om en burgers en instellingen en dergelijke ook aanschrijven. Ik heb nog een hele lijst in het archief van Hoeksteen zitten. Ik haal het tevoorschijn, schrijf ze allemaal aan. En als je al die mensen aanschrijft, dan heb je geen idee waar het geld binnenkomt. Er zijn wel enkele risico's in, onder andere die BDW, wat opgemerkt is. Er zit een stuk risico in. Ik heb dat bezien, maar is te bezien. Nou, Weven doet het grondwerk. Ook dat doet weer denken aan de Hoeksteen, hoe die familie Weven in de tijd al het grondwerk deed. Dat was het toch een enorm mooie bijdrage. En ik denk altijd nog aan die mooie Hoeksteen, bij de Hoeksteen op de hoek die daar ligt. Hè? Geschokken door de familie Weven. Dus de familie Weven zet zich ook hiervoor in. En met de beurs van Zalk, velen op de tribune, dit komt echt goed. En het risico waar heel lang over gesproken is, ja, bij de ambtenaren is dit gauw risico. Ik heb 30 jaar lang dit werk gedaan bij een groot bouwbedrijf. Nou, dit is dit gebouwtje van Zalk, met alle respect, is voor mij een peulenschilletje om dat in de controlling te bewaken. Dat komt echt heel erg goed.